je gaat wandelen in dit mooie bos. Eerst denk je, oh wat rustig, die bomen en dat mos. Maar elke avond, rond hetzelfde uur, dan breekt de hel hier los. De grote boze wolf show. Sneller dan een luipaard, sterker dan een os, slanker dan een tijger, veel slimmer dan een vos. Helemaal terug van weg geweest, de king van het donkere bos. De grote boze wolf show. Konijntjes, wat lopen jullie hier alleen in dat grote bos? Wij brengen dit fruitmandje weg. Ah, nou je lieve oma Lulu. Nee, naar de grote zielige wolf. Hoe, naar de grote zielige wolf? Leren jullie er nooit bij? Ik ken het ABC al hoor. Rita ook. Nietes. Willis. Nietes. Willis. Ik bedoel dat ik jou en oma vorige week nog uit de wolf zijn buik gehaald heb. Ja, en u hebt een steen in de plaats gestopt. Jop. Ze verdiende loon. Nu zitten jullie niet meer achterna met die stenen in zijn buik. Wij vinden het zielig en erg. Zielig en erg. Huh? We zullen nu nooit meer lekker met de wolf door het bos holen. Maar hij had u opgegeten. Ik heb uw leven gered, konijntje. Toch bent u een beetje streng geweest. Die arme wolf heeft al een hart van steen en nu dit ook nog. Stinkt het? Allee. Hey, dokter, sorry, zo is het gebeurd. Het klinkt onwaarschijnlijk, maar het is... Ik had nogthans gelezen dat u die twee kleine meisjes had opgegeten. Roddelblaadjes zijn het, dokter, sorry. Het waren trouwens konijntjes. Konijntjes, Dus u hebt die steen ingeslikt tijdens een lawine? Ja, echt. Die stenen donderden van de berg en ik zag ze komen en ik roep nog... En toen hop naar binnen. Het was gruwelijk. Kei gruwelijk. Hoe komt het dan dat uw buik genaaid is? Genaaid? Ik ben bij een borduurclub. En gisteren was ik mijn borduurwerkje vergeten en dan heb ik maar op mijn eigen buik genaaid. Kruisjesteek. Het is toch niet helemaal af, hè? Ik vind het prachtig, meneer de Wolf. Kei macho. Dank u, juffrouw. Nancy. Nancy. Kunnen we Nancy? Ja, dokter, sorry. Sorry. Dokter, sorry. Wel, Eddie, laat ons het dak van boven leggen, dan. Heel goed idee, Bob. Zo, daar zijn we uit. Kom, Freddy, we moeten eerst die stenen nog verder op elkaar metsen. Hebben jullie genoeg stenen? Ja hoor, we hebben ze geteld. 100 stenen. Zijn ze niet mooi? Ja hoor, Freddy, het wordt een mooi varkenshok. Pardon? Het wordt een mooi varkenshok. Huis! Het is een huis! Sorry hoor, we gaan op bezoek bij de wolf. Bij de wolf? Ja, hij ligt in bed met een steen in zijn buik. Eet hij nu ook al stenen? Het is een verdiende loon, Lulu. Ik vind het zielig. En het is mijn schuld, want die steen zit nu in mijn plaats. Arme wolf. We brengen fruit. Steenvruchten, dat zal hij leuk vinden. Zolang die wolf ons huis niet omverblaast, vind ik het prima. Laat hem maar liggen. Tot straks, Eddie, Reddy en Freddy. Hopelijk, ja. Even flink zijn, meneer de wolf. Ja. De steenverbrijzelaar zal even op volle toer moeten draaien. Niet bang zijn. Bang? De grootste boze wolf bang?
Dokter, sorry, ik ben blij dat u dit even in mijn show wilt doen, zodat de jongens en meisjes op de hoogte blijven van deze ongelooflijke technische evolutie. Dames en heren, let goed op. Dokter Sorry en zijn geweldige assistente Nancy Hee zullen jullie beste vriend Willy, de grootste boze wolf, op alles verbrijzelende wijze van zijn steen verlossen. Dokter? Goed, daar gaan we dan. Momentje. Nee, meneer de wolf wordt geopereerd. U zal nog eens moeten terugkomen. Dag. Fruit en konijnen. U hebt ze toch niet weggestuurd? Nee, meneer de wolf. Hier. Goed, kunnen we? Ontspan u. Sorry, dokter, sorry. Ik voel helemaal niks. Maar ik ruik wel iets. Oh, ik sta in brand. Nancy, stop, Nancy. Oh, strekt stop. Normaal. Glaasje water. Oh ja, graag een glaasje water. Zo, klaar. En, hoe voelt u zich? Zanderig. Niet zeuren, hoor. Volstrekt normaal. De steen is kapot, maar de resten, ongeveer 1 kilogram zand, komen er vanzelf weer uit. Vanavond, bij de stoelgang. Hé? Als u straks op het potje gaat, meneer de Wolf. Oh. En voor de rest, een hele week plat. En enkel yoghurt eten. Begrepen, meneer de grote boze wolf? Het is meneer de grote brave wolf vanaf nu, dokter. Sorry. Zo, dat heb ik even snel gefixt. En ik dan? Om van mij maar te zwijgen. Heel schoon varkenshok. Huis. Maar het is nog niet helemaal klaar. Hoe bedoelt u? Bedoelt u hoe? Ik bedoel dat er een groot gat in de muur zit. Het waren maar 99 stenen. Oh nee! Boswachter, kijk! Een gat in ons huis! Een of andere toverover heeft een van onze grote stenen gestolen! En een huis met een gat erin! Het waait, het regent gewoon binnen, om nog maar te zwijgen op de sneeuwstormen! Het is gewoon een varkenshok! Waar is onze steen? Waar is onze steen? Zo, meneer de wolf, dan kom ik vanavond nog even langs om uw stoelgang te controleren. Huh? Het padje, meneer de wolf. Ja, goed. Dokter, sorry, wacht eens even. Ik vind yoghurt erg zuur. Mag ik er iets bij doen? Tuurlijk, meneer de wolf. Eet u maar gerust. Eet smakelijk. Dag, meneer de wolf. Flink rusten, hoor. Dag, Nancy. Achie! Zuur. Ik moet er wat zoets bij doen, zoals suiker of confituur of konijntjes. Daar! Ik heb wat frisse lucht nodig. Ik ben een prinsboswachter en ik mishandel wolven, ik steel stenen van biggetjes. En ik ben bang om eerlijk te zijn. Ik ben een prinsje. Help, de wolf wil ons pakken. Help, de wolf. Rustig, maar konijntjes, rustig. Dat arme beestje heeft een steen in zijn buik. Door mijn schuld. Huil niet. De dokter heeft zand van de steen gemaakt. Ja. Die mooie steen. Zand. Huil niet. Help ons. Boswachter, sorry. Nee, Willy, het spijt mij. Sorry. Ga maar achter die konijntjes aanjagen. Ik ben geen boswachter, ik ben een nul. Is er eigenlijk achter de boswachter? Ik ben een nul. En op. Kom maar snel, laat ons binnen, de wolf komt. Wat is dit? Help. Ja, goed, ik buig die deur wel even in. Die willige pannenkoek.
Als ik die steen erover te pakken krijg, maak ik er tegeltjes van. Zo'n mooie steen vinden we nooit meer. Wel, ik ga toch maar eens zoeken. Zoeken? Die rover is al lang ver weg met die mooie grote steen. Maar wie zoekt die wit? Gaten. Ja, gaten vind je overal. Gaten, zo groot als stenen. Boswachter, hebt gij toevallig geen steen gezien? Steen? Houdt gij niet van steen? Jawel, maar ik had de steen van de biggetjes gepakt en die in de wolf zijn buik genaaid. Oh, rare hobby. Hij had de konijntjes opgegeten. Oh, gij hebt hen dus het leven gered. Ik ben een nul! Een nul ben ik! Nul! Helemaal niet. We moeten alleen die steen terug uit de wolf zijn buik halen. Ja, dat is onmogelijk, want de dokter heeft de steen verbrijzeld. Huh? Dat is allemaal zand nu in de wolf zijn buik. Waar is Billy nu? Daar. Gij bent een fantastische boswachter. Billy! Oké, konijnen. Jullie hebben het zelf gewild. Mijn buik. Ik blaas de hele boel om verder. Rustig aan, meneer de Wolf. De dokter zei dat u moet rusten. Rusten? Ik zal pas rusten als ik hier klaar ben. Lekker stuk. Ga maar alvast in de pop liggen. Willy, wat een taal. Willy, heb je veel pijn? Nee, maar ik moet dringen. Oei. Mevrouw Colin, ik ben het. Pop, doe eens vlug open. Pop, kom binnen. Misschien kunnen we het opvullen. Ja, met jou. Die beer komt ook niet terug. Nee, we zitten hier mooi voor aap. Ja. Oh, steentje. Wolf, kaka! Rustig, Rita. Klaar, Willy? Ja. Hier. Wat een show. Dankjewel, Willy. Je bent een toffe wolf. Ga nu maar rusten, Willy. Dag. Die beer moet uit mijn show. Een beetje water. En nog een beetje tabasco. En zo in de oven. Wel voorzichtig met mijn spullen, hoor. Zo is het, ja. Voilà, c'est... Voilà, pas op voor je poten, Bob. Hopla. Steen, het is gelukt. Nu snel naar de biggetjes. Nee, beer. Eerst naar de boswachter. Je hebt alweer gelijk, konijn. Die gaat verschieten. Het is een varkenshok. Boswachter. Dag, biggetjes. Piep. Jongens en meisjes, uw vriend Willy, de grootste boze wolf, had beter naar dokter Sorry geluisterd en een beetje langer gerust. Maar je zou toch denken dat die konijnen zich wat gemakkelijker laten vangen als je pas geopereerd bent en niet zo hard mag rennen. Ze denken alleen aan zichzelf. Wat een egoïstjes. Wat een show.
Flinkje rust, meneer de Wolf. Ja hoor, Nancy. Hi. U ziet er een beetje moe uit. Ik ga u een spuitje geven om te slapen. Oh, wat een patiëntje.